Voorhand, net word ik even begroet, want ja, voorziet dat allemaal niet, dus dat moet allemaal op de tast. Er is een carnavalsvereniging, CV de Klotscup van het Kasteel. Moet ik er wel even volledig bijzetten. En die hand niet alleen in de prins dit jaar, of alleen een prinses, nee, die hand een prins en een prinses. Echt allebei. Hoor. Echt waar. Zo stoel, want ja, ik vind het voor dich ook allemaal best sneu, voorzichtig, val net. Ik ga ze wel horen. Ja? Ja. Wacht, moet ik, geet dat de alleen? prins en de prinses van de Klotscup. Hallo, prinses. Ja, voorzichtig. Ja, hallo. Ja, wat fijn dat ze erbij zijn voor dit jaar. Oh nee, wacht even, dat is de verkeerde. Ja, sorry. Dat is het vuurdeel. Dan kan ze gewoon alle vrouwen aanspreken. Ja, goed. Dat wordt de prinses trouwens. Ja, ben ik in de buurt. Eindelijk. Ik had ze gevangen. Ja, kom maar even met, nog even naar Roger. Want, doe best dan de prinses? Ja, dat klopt. Dan ga ik toch de richting in te pakken. Ja. Ik was bang dat ik de prins had metgenomen. Dan moet ze allebei... Kom maar hier. Waar is de prins? Waar is de prins eigenlijk? Oh, hij is de prins. Hallo, prins. Kom even heen, stoor. Ja, dit is wel fantastisch. Let even op, kijk, dat is de camera. Ja. Kijk er net in, mag ik dat verblindig? Ik heb andere ervaring met. Dat is niet fijn. Ik had er een zonnebril op gedaan. Ja. Voorzichtig. Ja, heet het? Klaar? Ja, de prins en prinses van CV, de Klotscup van het Kasteel. Dan moeten we even... Die zijn hij. Dat is Monique en Twan. Monique, waarom van het Kasteel? Waarom moet dat zo... Wat moet de Hollandsmoelen nou, hè, toch? Ja, dat is van het kasteel van Hoensbroek, hè? Oh, dat is van Gebroek. Van Gebroek, van dat kasteel. Het is het grootste kasteel boven de Alpen, hoor. Ja, de laagste, maar dat is waar. Hey, prins en prinses, maar dat niet alleen, ook een fris getrouwd stel, zo wie me dat zegt. Hoe gaat het? Goed, super. Ja, mag ik even vragen, wie wordt de eerste huwelijksnacht? Kort. Had er God kan ik kalmen die. En de enveloppen opmaken, het geld zelf. Ik ga heel even naar de prins, Twan, want jij staat hier wel te lachen. Dat is allemaal wel leuk en aardig. Was die huwelijksnacht voor jou ook kort? Ja, dat was heel erg kort. Dat heel erg laat naar bed. Vroeg weer op, want verplichtingen, hè? Ja, verplichtingen. Huwelijkse verplichtingen. Ook dat natuurlijk. Ja. Ook dat, maar dat willen we hier niet vertellen allemaal. Maar dat willen wij wel graag horen, maar prima. Het is een lang seizoen. Eerst trouwen, maar jullie zijn getrouwd op de 11e van de 11e. Echt hoor. Ja, dat was eigenlijk toen wij te horen kregen van... Nou, wij gaan het prinspaar worden van de Klotscup van het Kasteel. Hadden wij zoiets van... Nou, dan gaan we ook trouwen. We maken er een hele happening van. 3 weken achter elkaar een groot uitbundig feest gevierd. Geweldig. En de carnavalsvereniging die sponsoren dan het ganse feest, zeg maar samen. En het trouwfeest, en de prinsenreceptie, en de wagen, en het struigoot, en alles. En de outfit, want dat is ook allemaal hetzelfde natuurlijk. Ik ken ze alles gewoon dubbel gebroken. Ja. Dat kent ze de komende jaren. Heerlijk, wat ook een slim idee misschien. Voor andere prinsenparen ook. Huh? Ja, is misschien inderdaad een tip. Wanneer kijkt de vloester dan denkt, zo moet dat. Nou, dan volgt dit voorbeeld. Ja. Want voorziet hij een gelukkig stel. Hoe lang zijn jullie samen, Monique? Van 2015. Oh, dat is toch fris? Lustrum, hè? Vind ik al lang genoeg. Lang seizoen, maar een heel lang jaar. Huwelijk, prins en prinses. Hey, vertel eens, want dit is voor jullie allemaal nieuw. Wat waren tot nu toe hoogtepunten? Want eigenlijk zijn de laatste 3-4 dagen al in zicht. Wat durf ze te vragen, keer? De proclamaties waren wel altijd leuk. De receptie is leuk. Ja, de hoogtepunten moeten nou nog gaan komen. Ja. De optocht, hè? Ja, nee, oké. Maar er is nu zoveel gebeurd de afgelopen tijd al tot nu toe. Dus dat moet het toch ook... mocht dat niet vragen, Mark? Is verkeerd? Nee, ik vind het prima goed. Ik vind dat ze volgens wat zijn de hoogtepunten tot nu toe. De jongens zijn pas getrouwd. Gisteren moet dat allemaal... Nee, maar van de carnaval. Van het prins en prinses zijn. Ja, prima. Ja, dat is de proclamaties en de recepties. Dus ja, die zijn gewoon heel erg leuk om daar naartoe te gaan. Wanneer is de optocht in Gebroek, trouwens? Zaterdag is de kinderoptocht en maandag is de grote optocht. Aha, dus... En zondag is de grote optocht in Heerlen, waar we samen op 1 wagen zullen gaan staan, samen met de vereniging. De eerste keer dat we meegaan. Echt hoor. Oké, fantastisch. Laat ik even huren, jongens. Dat is fantastisch. Dus normaal ga je er alleen maar in Gebroek en nu voor de eerste keer, omdat het tussen het honeymoon nog Heerlen, zal maar zeggen. Ja. Oh. Dus in Hoensbroek staan alle prinsen en prinsessen staan op 1 wagen. Op de SAC-wagen. Ja, wij wouden toch graag op een eigen wagen. Precies. Dat zou ik ook willen. Ja, snap ik. Maar hoe zit dat Hoensbroek Heerlen? Want je vraagt wel eens aan mensen, woont u in Heerlen? Nee, in Hoensbroek. Hoe zit dat precies? Ja, Hoensbroek is een onderdeel van Heerlen. Ja, dat snap ik, lieve schat. Dat snap ik. Maar is dat nog echt zo pittig, dat verschil?
Ja, dat wordt inderdaad nog wel zo ervaren. Ja. Wat is nou het verschil tussen vastelovend vieren in Gebroek en Heerlen? Ja, ik denk dat ze in Heerlen zijn ze misschien iets verder om te zeggen van... we laten onze prinsen en prinsessen gewoon shinen. En dat doen we in Hoensbroek absoluut niet. Die proberen eigenlijk gewoon de carnaval helemaal kapot te maken... door alles bij elkaar vast te zetten. Te zeggen van, ja, we hebben een samenwerkende Hoensbroekse carnavalsvereniging. Ja. We gooien alle prinsen bij elkaar. De enige die dan apart op een wagen mag staan... is de stadsprins van Hoensbroek. Ja... Weet je, op een gegeven moment zullen ze in Hoensbroek misschien ook wel geen prinsen meer gaan vinden. Dus ik heb zoiets van, Hoensbroek, geweldige carnaval. Maar voor de optocht gaan we dit jaar gewoon naar Heerlen. Oké. Dat is wel een statement. Maar weet je, vastelovend is wel een feest voor verbroedering. En de vastelovend is van Gedderennen. En niet van een carnavalsverein of wat. Het is van ons Limburgers, zal maar zeggen. Dus ja. Het verbroedert iedereen toch? Ja. En ik had van de week ook gehoord, Mark, carnaval mag niet meer. Het is tegenwoordig een verkleedfeest. Onzin, hè? Ja, dat blijft carnaval. Bedoel ik, helemaal mee eens. We noemen het gewoon carnaval, klaar. Ja, dat klopt. Blijft carnaval. Ja, oké. Prins, prinses, leuk jullie eventjes hier te hebben. Nog even laatste woorden. Willen jullie mensen nog bedanken? De groeten doen? Mag niet te lang. Eigenlijk iedereen van de vereniging die er niet bij is. Ah, die missen we al, Gette. Ja, want hij is stemming in de boot. Ja, bij het allerbeste Alaf. CV, de klotscup van het kasteel. Ja. Had u ook een liedje trouwens, als een liedje, Twan? Een prinsennummer. Nee, we hebben geen prinsennummer, maar we willen wel nog heel eventjes wat anders doen. Want we komen hier natuurlijk extra voor Roger. Roger die heeft de boel gek gemaakt voor onze bruiloft. En nou komen we hem toch nog even decoreren vandaag. Want dat waren die hoogtepunten. Dat zijn onze hoogtepunten, Roger. Ja, ja, dat was leuk. Dus dat willen we even voor je. Een decoratie, nou super. Oh, kijk, wow. dat is het richtige. Voelen ons vereerd. Heel graag gedaan. Kostte me geen moeite. Dan al. Roger, zet even die padje af, joh. Ja. Je wilt niet weten wat eronder zit. Shit, koppakking kapot. Wacht even. Is dat netjes voor beeld? Nee, hè? Maar doe ik toch even. Zo, hoppatee. Ja, sorry. Oké, ik ben er klaar voor. Klotsclub, salut. Ja. Dankjewel, schat. Super. Wat leuk, prinses. Prins? Ja. Ga je ook kussen, dit is toch vrijdag. Hè? Goed bezig, voor jou kan ik het even. Hoppatee. De prins en prinses van CV de Klotscup van het kasteel. Prins Twan en prinses Monique de eerste. Ja, en ook samen. En een handvol voor u ook nog een cadeautje. Voorhanden. Oh ja, fantastische plaat. Ja. Voor u. Maastricht? Met Limburgse carnavalsmuziek, maar toevallig ook Maastricht. Maastrichter Gijs, liedjes uit de oudoes, Beppie Kraf, enzovoort. Ik zou zeggen, geniet ervan. Hè? En het is waarschijnlijk een impuls voor het huwelijksleven, wat hij nog gaat gebeuren. Ja? Het dreimal krachtige Alaf, CV de Klotscup van het kasteel. Alaf! Prins Twan de eerste. Alaf! Prinses Monique de eerste. Ja, Alaf! En de schöne vastelovend. Ja. En dankjewel voor alles. Ja, super. Ja, te gek. Dankjewel. Leuk.